Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Don't leave me this way. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert weer mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Meneer ben ik wel acteur, shower, poppenspeler, presentator, maar op dit tijd heel druk met een van de grootste theaterproducties die we ooit horen hebben in deze provincie. Ja, we kennen natuurlijk het ABBA-spektakel wel, maar ik denk dat het toch aardig in de buurt komt. Het is een hele oude vaststelling, maar ik ben benieuwd dat hij is, want in de vaststelling speelt hij Jelmer. Tijdsmeester, mooi dat je best welkom. Dank je. Hoe is het? Hoe is het met mooi dat? dat je me gaan wordt. Ja. Het gaat hartstikke best, jongen. Het is druk op het moment. Het is een rollercoaster op het moment. Nee, het is een beetje een protte oeren in de tocht. En protte repetities. En daartussen toch haast nog een hele protte das promotion makkers. Vreed hebben we nog op admiraliteitsdagen hebben we staan in Dokkum. En dan stierst er weer, en dan stierst weer in Carré, en dan stierst er weer. En het is al je promotie. En het zit er allebei, Willem. Ja. Doe best wel wat weet, want hij heeft inmiddels een behoorlijke, hele mooie carrière. Ja, gelukkig al. Maar hast je ooit eens in zo'n machinerie zitten? Want dat is het. Hè? Dit begint aan hoe het theaterstuk gaan, maar het is een machine die op gang komen is. Hè? Met een hal, met techniek, met was toch steeds promo, een crew, alles. Willem de Wist net was het alleen nog als die sale al binnenkomt en denkt van wow, wat gebeurt hier al jaren? Het is zo gruts en toch als het op het podium staat, op die ring, die draaiende ring, als daarop staat dan. Het is toch een soort van intimiteit op die grutsheid die verliest eigenlijk echt wel weer wat. En dat is het mooie van die sale. De sale is zo inricht dat het best exist. Dat maakt het heel nog niks uit. De richtlijn met fantastische belippers het al jaar. En als het nou op de vaste die zit of heel nog achterom. Dat is prachtig ding. Als we even naar het speelingshows, we kennen die van dat Rijlin als een soloverstelling in, tot het Kalmer oproer, grut spektakel. Ja. Als je naar het puur acteren, waar zit er ergens? Kun je het nog iets horen of is het echt wel met stemverheffing? Nee, dat wie mijn grootste zwaar eigenlijk. Hè? Omdat het zo'n groot ding is. Hetzelfde is er trouwens te tetteren in. En dat hoeft gelukkig net. Nee, want ik zei het in Eddie Habema, de regisseur ervan. Ik zei. Ik ben wel wat wend, maar dit is wel heel grut. En hoe grut moeten we het spelen om die emoties over te komen? Hij zit thuis hoeft net over in te zitten. Hij zit speel maar gewoon zoals je het denkt te moeten doen. En hoor het wat bij die zelfs. En het werkt het als een trein. Ja, dat is heel gek daar. Maar dat zie ik van het is wel heel grut, maar toch die intimiteit. En misschien ook wel door het farm, Willem. Ja, dat het roen is. En dat er eigenlijk middenin zit. Hoe dat net? Wat hij maar van publiek zit. Nee, jongen, nee. We hebben Ik net een verlenen meegje dus we zetten er eens een keer 100 man. Even de PM's'kes, maar dat binnen meer de techneuten en producenten. Dus die hele dynamiek van die zaal, dat maakt man nog blikken. Vreed hebben de eerste try-out. Gelijk wel van een volle bak van 1500 mensen. En dat is maar al wachtje. Zullen we wel naar uit, maar we zijn er echt wat zenuwachtig van. Toch wel, hè? Ja, natuurlijk. Het is ook heel onnatuurlijk wijzen als zij dit doet me niks. Ja, nee, jongen, dit ga ik nog nooit. In Kalmer oproeren zie je er echt wel. Wat zie je er op de tribune? Iets van 1400 mensen, denk ik wel. Daar moeten altijd, maar elke jong. Dus die mensen best wel wend. Alleen nog, dit is zo totaal oors, maar lucht en lood en ja, elke meter is belangrijk. West, eerst en dat. Ja. Dat is het meer.
En klopt het al. En maar soms van een... het rieden op zichzelf wil al een ding, want ik koer hier en dan het rieden. Je bent net echt een reetridder, hè? Nee, jongen, ik koer echt. Ik ried aan alle kanten uit, behalve de goeie. Dus dat wil wel een ding. Maar daar stond het al. Houtjes, Noorden of Nee, gewoon wel Noorden. Ja. Nee, houtjes doen we net. Hè? Nee, want dat denken sommige mensen nog steeds dat het gaat hoe het 63, hoe het de tocht der tochten. Die tocht die wij spelen, die moet nog komen. En nou ja, die kennen eigenlijk net zo sfeer wezen als 63. Dat liet ik even niet naar midden. Maar dus de houtjes en de touwtjes die binnen verleden tijd. En nee, we rieden al jaar op Noorden. En dus ik moest wel onder de bak. Bij de Sven Kramer Academie in Heerenveen hebben we les gewoon. En ja, geweldig. bochtje draaien, jip zitten. Ja, alles. Ja. En ik zal nooit een Sven Kramer worden. Nee, dat net. Maar bij mijn rol past het echt wel een beetje. Soms dat stuntelig een beetje van Jelmer. En want hij riet dan de tocht al. En ja, als dat zo verstandig is, dat mag dan nog blikje. Maar het jet er wel wat bij. Dus nee, maar dan stapst echt nog eens een keer van een draaiende ring. Maar dan echt nog eens een keer afstappen. En als toen net bent om op redens te staan. Maar echt nog van bewegende. Sommige mensen halen moeite met een roltrap om daar van wat te stappen. En dan stiert echt nog eens een keer op redens. En die baan die gaat soms aardig hut. Dus het is eigenlijk gewoon een soort workout eigenlijk. Want er mag soms die baan in. En had je dan ook nog wat tekst of zo? Ja, maar jongen, tekst, alles. Als just wat dan niet van Beurden, want die zit er dan echt in. Wat die flikt. En een Theo Martijn en een Wolter. Theo Martijn en Wolter, dat zijn twee broers. En nou ja, die botsen er op een ogenblik. En daar is een hele choreografie omheen te maken. Nou, just wat die jongens op die redens doen, dat is fantastisch. Maar ik en dan die de heegste noten zongt mij gemak op redens, terwijl ze aan het rieden en dergelijke is. Ja, daar heb ik alle respect voor. Alle respect. Ja, machtig. Is dit een spreekwoordelijk kind in de snoepwinkel? Dat denkt, Ja, dit is wel... techniek, grutte, de aandacht, de promotie. Nou ja, ik hier dit nog nooit meemaken. Ik vind een liedse productie vind ik echt prachtig. Hè? Ik ga in smokkelbaan hak zitten en dan best mij zijn fjouwer aan het wandelen en dan haast alleen nog een trap als decor bewezen van. En daar smul ik echt van, Willem. Het beroep vind ik wel mooi. Ja. Het had ik maar een rol te krijgen. Ik ga een prachtig mooie rol hierin. Het is een nuchtere Fries en een grote Berkenlieds hartje. En nou, we kennen het wel, hè? De Fries bij uitstek. En dus ik kan het heel dicht bij mezelf horen. En dat is het mooie ervan. Dus het is eerst wel heel imposant. Hè? Al die techniek en dergelijke. Maar ja, dan volgt toch wel waarom op die beroep. En ja, daar leidt gewoon in het. En Ja, maar ik kan me voorstellen, naast al die vaststellingen die je had, was al steeds van Ieper Loft, Column, Ja. dat lieds. Dit is wel eens, dan denk je, die kan ik wel even bijschrijven. Ja, dit zit wel leuk op die cv. Mensen zo het mij gaan, maar Dit zit wel leuk op die cv, absoluut. Nee, maar ik ben wel heel grutsk. Zullen we weer iets van 300 auditanten van die rol. En als ze dan Thijs Meester eruit pikken. Nou, daar ben ik wel grutsk. Die kun je meenemen. Ja, toch? Ja. Die steek ik echt in mijn boezem. Ja, nou, kan ik me voorstellen. Ja. We beginnen weer weinig goed erop praten. En dan kijken we een beetje natuurlijk hoe die hele carrière als acteur, maar dat is meer. Maar we zetten nu daar maar, vond ik een prachtige plaat overigens. Harold Melvin en de Blue Notes. Ja. Don't Leave Me This Way. Bekend nummer, Grutte Hitwest van verschillende acts. Ja. Maar dit was een fantastisch uitviering. Ja, deze uitviering is machtig, jongen. Dit is echt, ja. Nou ja, het is een beetje niet door, maar waarom dit nummer specifiek? Nou, ik ben een beetje terug. Ik kom uit een gezin daar heel gemengd toch wordt over muziek. De ene is slucht op Nederlandstalige. Dus ik ben met Corrie en de Regels ben ik opgegroeid. Maar Ekma en Tom Jones en Sam en Dave. En dat weer mijn zuster dan, die ziet me in de soulhoek. En die had me eigenlijk wel ondersteunen wat die soul. En ik vind zijn stem, dat is gelijk het intro al. Nou, dan ga ik gelijk piekenvel. Elke keer weer ik dat noemen jij het. Ja, dit is wat old school, hè? Ja, strikkertjes eronder. Dat. Ja, ik hoor er wel van. Nou ja, dat is een product met muziekdien. Vaststellings, optredens. Ja. Ben je een man van concerten trouwens? Meestal graag hinnen of
Vroeger al, Tjenburg eigenlijk net meer zo. Ik kende net hoe die hele menigte mij zo'n telefoontje van die Noors dat zit te filmen en denk van jongens, die mensen op de bühne die doen zo verschrikkelijk hun best daar en dan stiert toen mij zo'n idioot dingetje van die hasses. Ja. Nee, dat kan ik net zien. Of nou erger de Dutch disease er toch in praten. Ach jongen, hoor op. Nee, nee, ik doe dat net volle meer eerlijk zijn. Ja. Nee. Ik had er geen tijd meer voor. Dat is op zich een eigen vaststelling. Had je wel een jong vaststelling of net? Want je had een pro optreden, ze gingen als jong. Nee. Dat lijkt me ook even nou ja, ik had het bezocht in die solo-vaststelling dan. Hè, mooi verhaal, mijn veskes en zo. En toen binnen we mensen wel bij me kwamen van, want ik had echt een heel soort leerd van die solo-vaststelling. Die zeiden van, daar mag meer jongen Thijs. En een wat lietsere verhaal, maar meer jongen. En dus het zit nog altijd een bol in mijn kop om toch eens een keer een mooie solo-vaststelling te matchen en dan mooie vestjes erin en dat. Ja, daar heb ik wel zin in. Eerste tocht. Ja, jong. En ik let je nog net erin, we zijn nog net klaar. We willen nog een heel soort van die witte. Onder oren, wij moest voor het volgende nummer kiezen. Teddy Swims. Ja, jongen. Lose Control. Alleen die stem al. En ik vind dat het nummer Tennessee Whiskey van hem kerst. Nou, dat kerst net bijdraaien. Dat maas gewoon hier. En toen kwam mij dit nummer en gelijk de eerste noten van hem al. Hij had zo'n aparte stem had er en hij pakt me gewoon. Ik vind het machtig, dat rauwe randje wat er had. En ja, mooi. Ja. Feels like the walls are all closing in and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good? Teddy Swims en Lose Control. Prachtig nummer. Ik alweer wat soul blues trochelkoor. Ja. En mijn gast van Joert, die kwam je mij aan dat vind ik je straf om te draaien. Thijs Meester. Oorlering is de première die er ook komt van de tocht. Dat hij een van de haatrollen in speelt. Maar we hebben de tijd, vind ik wel aardig om eens even waarom te zien. Naar zijn carrière, zijn leven. Dat hele soul en blues, of toch even door de muziek gaan. Has dat die een hele leven al gehoord? Of is het bij die middelbare squallen een hele oren smaak? Nee, toen hield ik dat eigenlijk echt wel. Maar kijk wat ik zei, van ik kom een beetje uit een gemengd gezin wat tot ongeet. Echte liefhebbers trouwens? Net heel dol. Mijn heid kwam van de 10 en mem kwam wel uit Ljouwert. En ze hadden wel een heel skoft in Ljouwert wennen. En toen ik 6 wie, want ik ga eerst tot mijn 6 had ik in Barrehoes. Dus zo'n liet streekje kreeg boet naar Ljouwert. Ja, dat is heel iets. Een paar hoeskes weer het on het spoor en dat jij eigenlijk bij Wurden. En toen ik 6 wie, toen ben ik naar Kolm verhuizen. Omdat mijn heid gewoon volle betere werk krijg en daar binnen mijn ouders hingen bleun. Wat die hij? Hij ziet in de bouw, maar ik daar in Kolm er bij een meubelfabriek er kwam toen. Omdat zijn broers daar ook ondergang weer, of die mensen die wennen daar in Kolm, 2 broers van hem. Nou ja, en is 2, dus hij koorde goed vertellen en ja, dan moest toch heel in het ponkje komen. En in die middelbare squallen tijd, ik daar wat meer richting Kolm zitten dus? Ja, toen had ik dat had ik in Kolm had ik dat dien. Ja, ik ben mijn zoontje ben ik weer naar Ljouwert tagien uiteindelijk. Dus mijn middelbare squallen had ik wel daar en dat. Ja, toen hield ik altijd al een beetje die soul, maar ja, het klinkt gek, maar ik ben opgegroeid met de Duitse slagers van mijn mem, Freddie Quinn en René Carol en neem ze maar op. De klassiekers. De klassiekers van toen. En dat hier wel wat, vond ik. Ja, dat is letterlijk dat wel totaal verwoorden, want dan ontwikkelt die eigen smaak eigenlijk een beetje. En later kwam mijn broer, mijn jongste broer, die kwam met ska en dat soort dingen. Dus daar rekken dan ik weer wat on. En nee, dat had er al die wel in zitten. Sam en Dave, Aretha Franklin en nou ja, die grote naam van destijds. Ja. Ik begreep dus rond in 18e al een beetje onder toneel begon te roeken. Nou ja, als jonkjes zijn nog. Daar kan die drang bij. Televisie? Ja, nee, jongen, ik ga dat zit gewoon in. Ik zie het op Legere Squal en hier is al die van die musicals, is toen al.
Van die eindeerste musicals. Nou, daar hier ik altijd in de haardrol in. Ik zie het altijd op de fiets te jongen. Als ze me net zeggen, en Jens me wel. Dus tijdens weer ik wel aardig bekend in Kolm. Het jongen en een jonkje op een fiets. Dat is ook een fleurige jonkje, maar het jongen jonkje. Ik weet altijd nog jong. Ja, absoluut. En dus dat had er altijd nog wat in zitten nu eigenlijk. En ja, de omstandigheden is dat niks win. Want ik hier eigenlijk heel graag naar de toneelskwallen willen of de Kleinkunstacademie of zoiets. Maar ja, nee. Mijn zoontje, dan ben ik het huis uitgekocht en dus is het eerst op stritten. Ja, de moet er centjes komen. En dus de eerste werkje, dus die studie is er toen helemaal bij inschrijven. Ik let er nooit eens over, nee toch? Of misschien kijk ergens nog eens een... Ja, maar dan werd te oud voor de toneelskwallen, want dan bist eerst een knokken om het overleven en dan bist wel een uur of 23 en dan had zoiets van, nou, begin nou wel te lonkjen eigenlijk die toneelskwallen, maar dan bist al weer te oud. Tenminste, in die tijd weer dat heel erg ik weet niet hoe dat zinwurig is, ja. En dus ben ik gewoon op amateur toneel gaan en was wat dingetjes dienen qua opleidingjes en zo wist wel wat workshops en. Maar Boppe al dus eigenlijk een zelf. Ja, absoluut. Gewoon protégé naar oren en zelfs uitproberen van oké, hoe werkt het tot bij mij en dat. Want er weer geen YouTube nog, dus de hele filmpjes voor de kist? Nee, niks. Dus is dit vaststellingen taal of wie toch? Dus ik hier heel ik zit altijd in Friesland in de provincie met de meeste cultuur. En dat vinden ze zo in het westen wel eens wat vreemd. Maar chauvinistisch, hè? Ja, maar Els Dwarp had zien toneelvereniging, zien vervaren of neem het maar op, Willem. En dat weer destijds nog sterker. Dus ik ga een hele protte amateurtoneels vaststellingen in hij gewoon jongen. En ik dwan. En daar heb ik wel een hele prot van leerd, ja. Ja, ik denk dat acteren inderdaad een ervarings... iets is, hè? Ja, dat moet uit jezelf komen. Ja. Dan mag het belipjes een rol of een rol leidt hij of een rol leidt hij net. En ik best wel eens op mijn bek in je mij een rol. Ik denk van, die ken ik wel. En nou, dat weer dan helemaal niks. Nee. dat merk dan pas als dat publiek van die haast en die reageert totaal oors als het verwacht haast. Dan denk ik, oké, dit hier dus net wel. Maar dat is een beetje de heilige graal van iedereen die creatief bezig is. Hè? Ja. Van dat publiek. Ja. Wat rekt het hun? En ja. Grappig, als je nog met muzikanten praat of met acteurs of met cabaretiers. Ja, dat maakt het niks uit. Die staan nog steeds soms mijn verwondering naar het publiek zeggen van, hè? Ja. Ik zie dat grapje zo bedoeld, maar je leidt je om dat. Nou ja, daarom had je die verwondering ook nog steeds al best inmiddels een beetje achter een beetje de heilige graal. Nou ja, maar dat is het. Maar daarom had ik vol meer die try-outs. Dat hier is vroeger net. Hier is de repetitieperiode en dan hier is een generale repetitie en dan hop, ja. dan geest ervoor. Maar alle artiesten zijn we het laatste, ik denk 15 jaar, dat is heel het gaan. Dat is het eerst een keer try-out haast van hoe reageren mensen erop. Zit ik goed met mijn gevoel of zit ik totaal fout? En dan kun je nog een hele protte bijsturen en dat. Had dat wel eens meemaken dat echt een regisseur of misschien door Selwol of wat dan ook, dat je hem echt dacht, dit gaat niet goed komen? Nou, net goed komen, dat werd te vol zijn. Maar een Tjerk Kooistra bijvoorbeeld, bij de Eerbeloft. Zelfs naar de première verhoorde hij nog wel. Nog bij Skaven. Dat rent toch net lekker. Nee, en dat is niet Thijs goed. kerst hem saus pakken of dat, wist wel. En toch altijd weer van het betere gaan. Maar dat had hij zelf wegscherp. Dat is zo lekker. Ja. En de uitdaging natuurlijk. Ja. Je moet er dan denken dat je het al je trog had. Nou ja, wist, daar zit ik nou ook mee. Beetje de paradox, hè? Als je het trog had, is misschien een spanning wel voor. Daar ben ik, nou ja, daar mag ik nou achter komen. Ik ga altijd mazzel gewoon. Ik ben van productie naar productie altijd gaan. Maar dat doen altijd in producties. Ik denk dat elk Sinus, Tjerkje Kluw, dat tot de langste periode weer. Dat hebben we 3 jaar, hebben we dat even elkaar doen. Maar dat zijn wel periodes van 20, 24 vaststellingen. En dan doe ik ze weer in oren rol. En zoals nou bij de tocht, ik ga een contract tot volgend jaar juni. Dus ik moet in elk geval tot volgend jaar juni, moet ik elke jong weer die rol doen.
Vind ik dat leuk, ja of nee? Ik weet het net, Willem. Je komt er wel achter. Ik kom erachter. Ja. En ik kan een prutte tips van oren spelers. God, er mast Elsioen. Mast weer een iets dingetje verrooien en dat hoort je op scherp. En zo. Dus dat. Dat is het hem, hè? Scherp blijven. Ja, het is De echt eerste mooi. 4 vaststellings, die zullen vanzelf gaan. Ja, maar dat En misschien de 5 daarna ik nog. Maar ja, nee, maar dan in mag de het derde, vierde maand. Ja, dan in mag de- het echt net op een automatische piloot gaan. Dat is de grootste fout. Dat is de valkoele, denk ik. Hè? Ja, absoluut. Ja, ben ik maar niet eens. Ze krijgen hier meer zonneschijn dan toen bij ons in het raamkozijn. Je woont hier echt ontzettend fijn, naar mijn gevoel. Je zult hier wel gelukkig zijn. Hey, waarom huil je nou? Je was toch blij omdat ik komen zou? Je zei nog dat je weer eens praten wou, niet kwaad meer was. Je kon het Robert Long, wat een zanger en wat een tekstschrijver. Waarom huil Ja. je nou? Thijs Meester, Ja, wichtig mansje van mijn West. waarom? Nou ja, in verband met mijn coming out toen destijds. De vierde jaar in zondag. Ik wie 15, 16. Toen ik uit de kast kwam. En dan zit hij in het dorp 6 kolom. Zo gereformeerd en hervormd als wat. En hoe griffemeerd weer in de ouders? Net. Nee, mijn mem wie we altijd wel op ziek. Ja, die had een protte van het legershuis. Daar had ze wel een protte steun aan. Wat haar. Ja, die wie altijd nog ziekje, mijn mem. En mijn heid wie een dikke heiden. Nee, die moest niks van geloof haar. Nee, want u vertelt super correct dat ze op een best eruit komt. Ja, Hier dat met een coming out te krijgen. Ja, absoluut. Mijn heid die koer dat net handelen en oh god, wat zoen de woorden wel net zeggen en dat. Die koer daar net mij hoe wij. En, Maar net vanuit religie dus. Nee, dat wie echt mijn heid Die weer kring echt gaan er aan- wel eens in dat het straf van God is en dat soort Ja, predikingen. nee, totaal net. Nee. Die man die kwam natuurlijk echt uit een oude generatie, een oude tijd en dat. Zoals het vroeger trouwen moest. Ja, dat wie al een heilig scanners vanzelfs. Dat wie al verschrikkelijk. En dit, Ja, dat kan ordeling langs en de dominee. Ja, dat is toch zo. Ja, de hele kerk. Dat is nog net eerst een heel lange verlien trouwens. Nee, jong, dus dit koerde net handelen. Ja, dit wie echt zo'n trog en trog Friesk en Maar botst het karakterologisch dan? ja, ik ga eigenlijk nooit een goede baan met mijn heid houden. Mijn heid wie die wie eigenlijk zeg ik nooit thuis. Ik kist van alles van mijn heid sissen. Maar het wie een hele hudde werker. En dat wie ik liet de keerzijde. Want als er dan thuis kwam, dan leidde er eerst even van de kachel om even warm te worden en even niet te. En dan weer er weer voort, want hij ziet bij de FNV en hier zien Doen, hier de Doe-vereniging, het voetballen en dan neem het maar op. Dus die man die je eigenlijk nooit thuis. Nee, ik hier net een sterke baan met mijn heid voor. Ik let er net nog. Het Is het ooit hersteld? Ja, nou ja, nee, trei hier. Ik trei hier mijn heid net zien. Ik kwam wel eens thuis in de tussentijd. Maar dan wie mijn mem zo dom of dom. Om dan mijn heid te vertellen. Nou, Thijs die komt je het echt thuis. Nou ja, dan wie mijn heid die wil je weer voort. Die confrontatie net om. En toen ben ik op een gegeven moment gewoon naar huis te gaan. Gewoon stout kwam doen en hup. En nou, daar zie je het rond de keukentafel. Ik denk dat wij maar eens even praten. Maar ja, dat weer een moeilijk gesprek. En 100% goed. Je wint bij ons speaking terms. Ja, zeg maar. we weer nog speaking terms. Ja, de koers weer thuiskomen. Ja, dat. Ja, dat. Ingewikkeld. Ja, zeker in die tijd. Maar ja, als ik dat dan vergelijk met het Sint-Wurg. Ik zou het Sint-Wurg echt net op een middelbare school zitten willen of zoiets. Dat net? Nee, we zijn heel weer om bij af. Wat wij in de jaren 70, 80 opbouwd hebben. Vrijheid en dergelijke, en acceptatie en dergelijke. Ja, we binnen echt weer om bij af.
vind ik al. Als ik dan al die schrijnende verhalen hier van mensen en jongeren om me heen, ja, dat begrijpt me al. En in je eigen omjouwing merk je dat ook, dat het conservatiever wordt? Ja, alles. Conservatieve preutser. We zijn verschrikkelijk preutser. Ik vond het zo grappig bij Linnen de Mol snijn. Wie er een vraag over topless. En van hoeveel mensen hoeveel procent van de mensen vinden dat topless eigenlijk gewoon kan. Dat wie 84%. 84% vindt dat eigenlijk dat kennen moet. Maar het gebeurt net. En dat is een heel lied voorbeeldje. Maar ik ben wel blij dat ik hier in Ljouwert ben. Want als ik in Amsterdam ren met Ron, dan krijg je meer opmerkingen naar die kop dan hier in Ljouwert. Dat is weer het komische ervan. Bizar, hè? Ja, dat is heel vreemd. Ja. Wel, Amsterdam bleef eerlijk wezen decennia lang. Net alleen in Nederland, maar voor de hele wereld. Ik denk toch, want dat Veske dat zoeken eigenlijk inhouden, maar oké. Blue Mink hier in de jaren 70 die een Veske melting pot, what the world needs now is a big melting pot, hè. Van alle kleuren in die pot gooien en laat het maar draaien en dan komt er misschien wat moois uit. En het zou zo mooi wezen als zo'n multiculti dat werkje zo. En dat is jammer genoeg net zo. Dat vind ik zo jammer. Ik accepteer of een mens nou reed, blauw of groen is. Dat maakt mij geen reet uit. Ik zoek naar de mens en net naar het kleurtje uiteindelijk. Maar oorsom is dat wel eens oors als het homo best. Als deze maatschappij is gewoon ruchten, Willem, op de blanke heteroseksuele man. 50 plus, je zit hier. Nee, maar het is al zo. Zelfs medicatie, ik ga met artsen praten. Zelfs medicatie, kanker of wat ik maar, is al jaar gebaseerd op de blanke heteroseksuele man. Ja. En dat is bizar. Want die vrouwen die hebben natuurlijk totale orenhormoon in het leven dan wij mannen hebben. Ja. Dus dat bedoel ik met het zeggen van als er hangt zomaar een labeltje onder die. En dat vind ik zo jammer. En Sjenburg, in die maatschappij alleen maar hudder ontwillen. Dat is zelf weg om die. Het is een zwart-wit maatschappij. Vroeger dan zie je het wel lekker thuis. Hè? En mijn jidje of zoiets. En hier is de heftige discussies hier soms. Maar de respecteers me gewoon. Oh jongen, nou oké, ik ben net mij die eens, maar stoot er zo things best. En dat kent Sjenburg net meer. Als ik het net mij die eens ben, dan ben ik gelijk Sjendi. En dat vind ik zo bizar, Sjenburg. Dat vind ik raar. Ja. Waar is dat grieze vlak beleund van... Misschien maar we daar heen. We gaan ook jongen, de illusie gewoon dat het kleer weer. Ja, dat is gewoon zijn. Ja. Samenleving is klaar. Ja. Maar we moeten opnieuw beginnen van de deel. We gaan kwart lunchen, Sjenburg. Ja. Raar, dat vind ik echt raar. Iets te volle woord pikken bloed het oor al. Ja, misschien al. Ja, hoor maar al. Wij gaan naar De Tocht, de musical. Straks daar nog even wat meer over. Ik ga een nummer klaarstaan van deze prachtige productie. Ik kan nog niks zien, maar volgens mij wordt het fantastisch. Wat een avontuur wordt dat. Ja. Sjoch mij, zie mij. Ja, dat is een cadeautje van Sietse. Sietse Broersman, maar ik even zeggen, is de man van de muziek, hè? Ja, ik zie het nog wel gelijk bij vol. Ik wil er gewoon altijd emotioneel van. Als ik dat noem, jongen mij, dat is zo'n cadeautje van die man. Die had dat zo prachtig makken. En ik mat sinds van Jeroen Sluiter, dat is de arrangementenman. En die had twee totaal verschillende routen had die bij me kunnen maken. Hè? Want Sietse is natuurlijk een totale oren. Ik moet even spieken, hè? Want ik ben zo slecht mijn naam. Oh jongen, ik schreeuw alles op. Dus, Ad van Dijk is de oren schreeuwer en de zijn oor Sietse dus. En Sietse zei ik van ja, ik ben net een musicalman. Dus ik stap echt buiten mijn comfortzone. Sietse moest hem zelf op een uitvinden, hè? Tuurlijk, vanzelfs. En een grote uitdaging voor hem. En dat had er mij bij de handen oppakt. En hoe? En dan had Ad van Dijk. Ja, en Jeroen, die had er arrangementen van maken. Dat vloeit zo prachtig in mijn koor. Die twee werelden van die twee schreeuwers. Ja, ik vind het prachtig. Ik vind het een heel groot cadeau dat ik dit jongen mij. We weten beide wel, dit zal niet lang meer
Ja, dit is nou Leeds. Ja. En er zit straks een prachtige band van zo'n 8 man. En Elsie Jong weer live. Ja. Dus, dat is wel mooi, hè? Sjoch mij, de tocht. Je te gast, Thijs Meester. Had je hem al eens even een paar keer neemt. Eddie Habema, de regisseur. Ja. Ervaren man. Wat een man, jongen. Wat een bak ervaring had die man. Ja, een van de weinigen, volgens mij uit Nederland, die ooit nog eens een vaststelling op Broadway die Ja, had. klopt. Dus Ja, klopt. Ja. Hoe stap je daar binnen dan bij zo'n man? Kun je dat voor het merken? Dat van, hey, dit is even nee, het is een hele benaderbare man. Totaal geen sterrenlures. bijvoorbeeld next level, heb ik het idee. Ja, jongen, die man die had alles sa in zijn kop. En hij is nou echt dik in de zondag. Nou. Ik ga vorige week toevallig tegen hem zeggen. Ik zei, Eddie, nou best toch een periode zo ouder als ik ben. Ik zei, weer hellesto die energie waar, jongen. Want hij zit er dus echt, elke dag zit er daar van 1 tot 10 zit er dus wij kunnen u ze nog eens even weer omloeken en even zitten. Maar hij zit er echt van 1 tot 10 zit er op zijn stoeltje. Alles in de gaten te houden. En all respect. Maar hij zegt, ja, dat is de liefde voor het vak, Thijs. Hij zei, dat is het gewoon. Ja, je doet of je doet net. Nou, dat. En Ja. hij twatst en hij had ook wel eens zijn van, oké, dit wie een grote uitdaging, maar ik kijk ook wel weer eens uit naar een kleine productie, hoor. Hij zei dat je mooi een beetje achterover kan leunen en dat, ja, die man, die bakkentalent en ervaring, ja. Ik doe eens zien agenda natuurlijk net, maar is hij aan als de première west is en de eerste 10 vaststellings achter de reg binnen, is hij dan voort of bloedt zijn man Ik er heb toch geen bij? idee. Nee, ik weet niet hoe dat werkt. Nee. Dat weet ik eerlijk zijn. Nee. Ik denk het haast al. En hij zal wel weer omkomen. Misschien een keer in de week even... Met de vinger aan de pols te houden. Van, Zoiets. hou dat even scherp en hou dat scherp en dat. Maar hoe en wat verder, dat weet ik eerlijk zijn. Nee. Wat voor boekenmandje is Jelmer? Jelmer, ja... Kist er nog wat eigen karakter in lezen? Ja, ik hoor hem heel tegen bij mezelf. Ja. Die rond de wieder ik wel. Ja, het is een... ja, gelukkig al. Daarom ben ik zo blij dat ik in deze productie steen en net in een vers getimmerde Mamma Mia, wat een mooie vaststelling is. Maar Is het auditeerd van Jelmer of hij het auditeerd gewoon van een rol? Nee, ik ga echt auditeerd voor Jelmer. Dan dus juist die rollen voorbij komen en ik denk, ja, dit is op mijn liefskreun. En dus nogmaals, ik ken hem heel dicht bij mezelf, hoor. Het is nuchter Fries en die gewoon... de kat uit de BM-shirt en Gruttebek en Liets Hetje. Daar komt het eigenlijk op. Dat kan wel mooi. Net zeuren, hup pakken. Doe normaal. Ja. Waar schuurt het verhaal? Want er moet natuurlijk een haakje ergens zitten. Hè, denk ik. Nou ja, er zijn twee lijnen binnen eigenlijk, van die 4 jongens of van die 4 vrienden die dan elkaar belooft haar ooit een pact van als er komt dan rieden we hem. En dan haast Jelmer en Boukje en zijn vrouw is verstoord 2 Jelien. En op het sterrenbed had hij zijn van oké, Famke, als er nog eens een keer komt, dan ried ik hem van die. Ik beloof die dat en dat komt er echt naar. Ja, en dat nog zo verstandig is, Willem, dat moet nog blikken. Ja, hij is echt wat ouder. Hij is zo'n 20 jaar lien in het west, van dat laatste west had. Dus ja. Ja, want zo'n vaststelling had natuurlijk wel... Het is een mooi verhaal, ja. Maar het maakt wat borrel in natuurlijk. Ja, en dat gebeurt echt wel. Ja, ik mij er net vol over. Nee, ik ben ook heel voorzichtig. Ja. Ik wil hier net dingen sizzelen. Nee, dat lukte ik net. Dan ben ik wel, och jongen, dat wordt er wel in stand van. Thuis dat mij zussen en dat net. En, nee, ja. Maar zo'n vaststelling had wel een draai nodig. Ik weet zeker dat we de mensen bij de kloten pakken. Ja. Wat mijn verhaal ongeveer zeker. Bij de auditie hier een keer rond janken en dat gebeurt nu nog steeds. Dat zei Foppe, een van de procenten, die zei van, dan zit ik daar met 3 volwassene man, zit ik daar op de tribune en dan gaan ze de trainen in eigen thuis. Dus hij zei, dat komt voor goed. Het verhaal is sterk genoeg en mooi.
Ja, er binnen natuurlijk duizenden en duizenden en duizenden verhalen over die tocht. Elsenien die had wel een scene of haar herinnering eraan. En daar had ze wel wat mee dingen. Ja? Ze had heel lietse stukjes uit al die verhalen had ze wel pakt. En dat daar een eigen verhaal van maken uiteindelijk. Ja. Dus, jongen. ja, er is voor Els wel wat herkenbaar. Ze verstaan mij 30 mensen ensemble en haatrollen staan we op die baan. Maar daarnaast had ik nog eens een keer 30 figuranten die gewoon mij rieden en om die massa van die tocht te litten. En daar praat dan ook wel eens mij. En ja, die ene die zei het ook van ik had dat en dat verhaal. En dat zijn zo'n protte verhalen die daar achter de schermen al loskomen. En dan ben ik blij dat we dit verhaal een beetje terug gaan kennen. Want daar gaat het eigenlijk ook om. Het is een stukje cultuur, Friese cultuur. Net alleen nog Friesland, ja, want zelfs Maaike die komt dan een prot in België, Maaike Boeren. En die speelt daar een protte. En ze zegt, als ik het dan over de tocht had, dan veert Els niet en die veert op. Oh, geweldig, want daar leeft het misschien zelfs nog sterker dan in Nederland. Het is heel idioot, maar dat werkt het totaal. Dus het is net alleen nog een stukje Friese DNA. Wij zitten daar het dichtst bij, dat al. Maar het is echt van heel Nederland eigenlijk wel meer. Ja, En ja de tocht is van iedereen. dat. Ja. Ja, nou ja, we hadden krek over, maar die verbroedering, die mist het in werk. Als een tocht riest, als toen nou een chirurg of een putjeskepper of prins van Oranje bent, wat iedereen merkt, dat maakt het dan niks uit. Dat best al jaar best in. Ja, en hij doet iedereen zeer, ja? Toch? De laatste kilometer. Hudewien is Hudewien. Ja, en kort. ik bedoel maar. Ja. En dan kent wel van alles weer. Dat is maar een natuur, is er erin heen Nee, en maar een hekje. het publiek op oever of op elkaar of op een bregen, die juicht Els niet in om. En dat verschil, dat valt dan wij. En dan best in. De meenskip uiteindelijk, waar wij Friesen dan zo met dwanden binnen. Dat komt er dan heel sterk naar voren. Nou ja, en deze productie weer past echt wel in een zekere traditie. Ja. Met grote spektakelstuk. Ik denk dat aan het begin van het programma nog een bijvoorbeeld de avondspektakel, maar ze hebben hier meer gewoon met grote spektakels in het WTC en met de Hinders. En Ja, Stormruter. ze noemen maar bij Friesland toch blijkbaar zei iets even. Nou jongens, met z'n allen de schaal. Soms, maar dat vinden wij ook machtig. En blijkbaar zit daar dan toch het Gitterkoor, maar de tocht, de overstedentocht, maar dat zit wel in die Friesen, vind kijk, met die culturele haatstijd, daar kun je van alles hoe zit, maar wie wil even met z'n allen de schouders eronder. Dat kan erop roepen, werk in zitten hebben. Daar zie je een Elsioen stieren daar iets van, ik meen 140 vrijwilligers op het podium die dwarpsbewennen spelen moesten en dergelijke. En blijkbaar is dat toch typisch Fries of zo? Ja, absoluut. Net uniek, het gebeurt op vaker meerdere plakken in de maar waar hang je er blijkbaar in deze provincie toch gewoon? Dat is nou dan waar er iets is van. Daar zal ik wel wat GMO komen, maar dat jij ook een beetje bij. Maar zo'n productie, dat stiert ergens voor, blijkbaar. We zeggen er wel eens een beetje deel op het wut meenskip, maar nee, ik vind dat wij Friesen daar heel groots op dat gevoel en dat we dat toch flikken. Maar wel puur blauw, hè? Ik denk dat het is. Ja. Geen marketing ding worden. Hè? Dus, en ik denk dat je mij er toch wel puur bent, hè, wat dat betreft. Vind ik wel. Ja, het is natuurlijk wel, het is wel commercieel. Ja. Natuurlijk is het commercieel, want er moet wel yield verdienen. Nou ja, je mag haal daar bouten. Toch. Maar nee, het is wel heel puur. En ik geloof ook wel dat die mensen, de Friesen zeker, dat ze het straks pikken. Van oké, het is wel op de rug en goed bedoeld. En dat er net alleen nog naar yield jongen wordt van we moeten een musical daar deel zetten en het gaat alleen om yield. Nee, absoluut niet. Wie is geen reetrieder? Nee. Maar het toch even weten, wij wisten niet zo nodig. Hast het nog wat mij maken of niet? Zo'n jongen toch? De laatste? De laatste, toen stieg ik in de grote haatstretten. Hier in Ljouwert stieg ik gehaktballen en Berenburg verkeken. Goed zo. Ik werk in de horeca. Ja, dat is wel een horeca-man geweest, hè? Ik ga dik zien, 12 jaar ga ik in de horeca zitten. Ja. En
Ja, dat wie alleen nog de bedoeling om in de dwarriepening dan daar te verkeepjen. Big hakbal. En gehaktbal en Berenburg en bier, meer wie er net. Nee. Maar we gaan jongens toch maar de kroeg hiepenen. En ja, dat weer Ingrid feest. Dus ja, mooie herinneringen nog. Echt prachtige herinneringen. En het misschien wat privé, maar het toch weten we haast meestal les van de nekken, de ankels, de reg. Dat valt mij. Ja? Ja, ik maak het ook kloppen. Ja. Maar, nee, maar ik denk echt wel dat een beetje terug de begeleiding van de Kameracademie komen is. Hè? Die heel goed tips mij van wel eventjes goed opletten en rekken en strekken en Faberijn net gewoon gelijk op het ijs gaan. Nee, dat mag even opwarmen. Het valt en dan met de pijntjes dus. ja, in het begin weer het wel, ja, Willem. Oh, jongen, ik jongens net van de bank af. Nou ja, oh, kom daarom maar. even. Ja, Nee, maar ze is nou LCD op een reden. Dus nee, dat went wel. Maar weet dat er eigenlijk nog natuur is. Ja, het zou mooi werden. Ja, ja. Ik hier gewoon 20 jaar het van matten. Maar het zou wel een mooi verhaal worden. Via de tocht. Toch nog een reteriet hebben we. Ja. Nou, dat ben ik zeker ben. Ja, iets met een cirkeltje rond. Ga maar op. We gaan nog een plaat draaien. Willy de Vil. Ja. When the Night Falls. Ja, ik weet net. Ik ga hem toen een keer zoenen. Ik al heel lang linear in de harmonie in Ljouwert. En hij zit er op zijn krukje en met zijn glas whisky en een peukje in de bek. En die is zijn ding. En ik weer verbluft. Ik weer echt van zo'n breekbare stem uiteindelijk. Want ik denk, nou, dit houdt de 3 versjes vol. En dan zullen wij Willy de Vil meer op het podium. Hij heeft ook een hele magere... Ja. Die man had alles die wat God verboden had uiteindelijk. En hij had dat relatief nog lang volgehouden. Vind ik al, ja. Nee, maar die stemmen, dat is krek zoals mij hem, hè? Die Teddy Swims. Ja, ik hou van dat randje en dat rauwe en zo. Dat vind ik wel mooi. Ja. 1 oktober, de première dus van de tocht. Maar Joert de gast, Jerre Thijs Meester, hij speelt hier van de haatrol. Moest meer weten, dan is het nog op de site van de tocht overigens. Maar moest meer weten van Thijs, wat is het adres? Gewoon www.thijsmeester.nl. Ja, mijn mandje had tegen zijn best hier om een prachtige mooie website van me te maken. Dus daar ben ik wel wie mee. Ja. Succes. Dank u wel. Willem. Dank u wel. When the morning breaks, the sun comes up. I'm still awake from the night before. The hours pass. I wait till when the stars